We zeggen eigenlijk altijd dat het een week is, maar, of dat zegt de naam. Maar het zijn eigenlijk 10 dagen vol met feest voor de boeken eigenlijk hier in Zeeuws-Vlaanderen en in heel het land. Er worden veel activiteiten georganiseerd. Schrijvers worden in het zonnetje gezet. De boeken worden in het zonnetje gezet. De illustratoren. Dus het is één grote feestweek eigenlijk. Zeker voor ons ook, want we hebben heel veel leuke activiteiten dan. Nou, vertel eens even over die activiteiten dan. Wat voor activiteiten hebben jullie allemaal hier in de Biep? Nou, we beginnen met een leuke voorstelling van Lappie Lapstok. Dat is altijd een groot succes. Dat vinden kinderen heel leuk. Het is een heel interactieve voorstelling. We kunnen leuke speurtochten doen in diverse vestigingen. Vol avontuur voorlezen, want dat is het thema dit jaar. En we gaan vol avonturen alle boeken in. En de boeken gaan ook over vol avonturen. Welke avonturen we allemaal kunnen beleven. Ja, we sluiten af met dierenwelzijn. We hebben nog met de boekfiets gaan we in het natuurbos gaan we voorlezen. Dus superleuk allemaal. Wat we gaan doen. Wat is het kinderboekenweekgeschenk van dit jaar? Het kinderboekenweekgeschenk is geschreven door Kevin van Hassing. Dus als je bij de boekhandel een boek gaat halen, dan krijg je het kinderboekenweekgeschenk. En Kevin Hassing heeft echt hele leuke boeken geschreven vol avontuur. Mus en kapitein Kwaadbaard is een van zijn bekendste. Er zijn vijf boeken van. Dat lees ik zelf ook heel graag. Volgens met mijn dochter lees ik voor, want ook dat is heel belangrijk. Je zegt het al, dat is eigenlijk het belangrijkste. Hè? Kinderen in aanraking krijgen met het lezen. Ja, zeker. Want we hebben de laatste jaren gehoord dat dat eigenlijk te weinig gebeurt. Hè, en dat daar veel meer aandacht voor moet komen. Daarvoor gaan wij ook naar scholen toe. En in de kinderboekenweek is daar even extra aandacht voor om op dat moment te laten zien hoeveel leuke boeken er zijn. En we hebben bijvoorbeeld ook voor kinderen die niet zulke lezers zijn, hebben we bijvoorbeeld het Makkelijk Lezenplein. Dat zijn boeken geschreven met speciale lettertypes of veel meer plaatjes. Om die kinderen ook mee te krijgen om lekker te gaan lezen. Want voor elk kind is er echt een boek, daar ben ik van overtuigd. Dat elke kind een lezer kan worden als je maar het juiste boek vindt.